Ik denk omdat ik al geleerd had om niet meer te emotioneel en alles te willen zijn, dat ik daardoor voor eigenlijk mezelf al niet meer ben gaan willen horen. Ja. En daarmee dus heel erg een beeld ben gaan neerzetten naar de buitenwereld. Maar zodra dan de buitenwereld tegen mij zei, nou jij bent zo sterk en je gaat er zo goed mee om, dan voelde ik mij niet gehoord. En dan of niet gezien. En dan dacht ik echt, nou dat komt, waarom hebben mensen dat niet door? Terwijl eigenlijk was ik dat zelf aan het neerzetten. Want ondertussen had ik al geleerd om vooral te laten zien, ik kan het allemaal wel. Ik kan het allemaal wel. Dus ja, ergens legde ik op een gegeven moment de schuld naar de buitenwereld. Dat zij mij niet hoorden of niet begrepen of niet konden zien dat het ook zwaar was.